Oké, ik zie wijnstokken, ik zie prachtige barokke gebouwen en ginder in de verte de Rijn. En ik hoor hier woorden zoals Dampschifffahrtsgesellschaft kapitein. Iets zegt mij dat we in Duitsland zijn. Duitsland en in de Rheingau. De Rheingau is een hele exclusieve regio, een beetje onbekend, zo wat stoffig geworden. Je kunt het eigenlijk vergelijken met een goede oude fles wijn die wat verstopt ligt in je kelder al wat jaren, dus wat stof opgekomen en dan moet er eens afgeblazen worden. En dat is exact wat ze nu in de regio hier aan het doen zijn. Hey, ze zeggen onbekend is onbemind, dus wij gaan afstoffen. Deze keer in de Rheingau. Welkom bij Vintastique. Het wordt een feest voor het oog, de neus en de mond. Wij trekken door een van de mooiste plekken in Duitsland. Zo mooi. Welkom in de Rheingau. Wat meteen opvalt is de ongelooflijke pracht van deze streek. En ze hebben hier één hoofdrolspeler en dat is de Rijn. De rivier slingert zich door het landschap met bossen en wijngaarden op de oevers. En die wijngaarden die zie je zo ver het oog reikt. Adembenemend. Het doet mij al watertanden naar onze eerste stop. All right, Caroline, I think we're ready. Okay, but are you going to wear these shoes? Yes. Okay. A few years ago, I had a person here, an interviewer, and he asked, okay, what are you doing for sport or something like that? And I said, the vineyards are my daily sport, so that's it. So today we removed the leaves, but just only in the grape zone. I slipped. I fell into the wine, into the grapes. Yeah, he's good, he's okay. So this is the reason why we are wearing the wrong shoes. I'm terribly sorry. I didn't know this was going to be a very dangerous job. Thank you. Thank you, buddy. Okay, let's try this interview again, shall we? Oh, fuck my life. Oh, fuck. Are you okay? Ja, mijn broek niet. We fought the mountain, but the mountain won. Maybe we should go down a bit. You were not lying about the fact that it is steep, eh? This is the third time the mountain won. Sorry. So today we removed the leaves in the grape zone, but only in the grape zone, because when we put the leaves away like that, then we have the chance that the sun is coming more to the grapes, and I hope that the sun is so warm that the grapes will be ripe in September, hopefully. Okay, in Germany we say Prost. Zum Wohl. Zum Wohl. Wow, it's so mineral. You can really smell and taste the minerality of this wine. You like it? I love it. So it's a typical Riesling for our region, and we have here a wine called Riesling Schiefer. So Schiefer is completely here in the steep slopes, and it is really fine and elegant, and it is a bit like flint, like we had at Firestone. Ja. And, Is dat wat dat geruikt? That's echt wat geruikt. As a child, I used to play with these two stones, and I would like knit them together, and then you would get exactly that same smell. I knit them together too. That's interesting. You make Riesling with on other soils as well? Yeah, right. I produce also Riesling Quarzit. So mostly we have the Schiefer here, but we have a bit of Quarzit, and that's really interesting because the wines are completely the same. The sugar, the acidity, the vinification is completely the same. The winemaker? Too, yeah, right. And the only difference is the soil, so we have to taste it.
really complex and deep. I love the wine. The quartz is more interesting and more powerful, and This one is saying, I am going to be your friend. let's be friends. Yes, let's be friends. De vriendschapsband is gesmeed en wij terug de baan op. Voor een gastronomische stop deze keer. Oh, hier heb ik goesting in. Ja, ik heb me nog maar zelden zo enthousiast geweten. Wat scheelt er? Ja, we zijn in Kroonschlossen. Moet ik dat kennen? Ja, natuurlijk moet je dat kennen. Steek je handen maar uit de mouw, want je zult direct zien waarom. Roland, what are we doing here? Okay, we prepare. Now, it's hammer time. Not so strong. Was that too strong? You've been a bad boy. Also, there we go. There's your Wiener Schnitzel. Traditional German dish. Wiener Schnitzel. Jens, een stukje schnitzel? Ja, graag. Dit is het enthousiasme, hè, Ben. Dit is het enthousiasme van daar straks. Ja, leg me dat nu eens uit, want ik ben niet naar hier gekomen om komkommers laten maken. Dat is de reden. Dit is Florian Richter, Hi Florian. beste sommelier van Duitsland. Wauw. Well, you do what you can do best. Huh? I heard you're also quite thirsty. That's why I brought you some wine. And as you're in Rheingau region, you should taste Riesling. I think you did a lot. But with the schnitzel, we will do an opposite pairing because on the one side, you'll have 21 Riesling dry from Hattenheim, which is from the winery Künstler. It's a classic village wine, nice, light and crispy. We're also known for our aged wines. It's a 98 Riesling from Schloss Johannesburg. It's an Auslese, off-dry wine. And with the aging, the wine evolves more aroma, evolves more brightness, and it goes with quite fatty dishes which are intense in taste. Schnitzel can be something in between, but you always have this fattiness. It's fried. It's a pleasant dish. Enjoy your wines, enjoy your meal, and have fun. Thank you. Oké, guten Appetit. Beste schnitzel ooit. Dank u wel. Florian, how does one become the best sommelier of Germany? Well, there are a lot of sommelier competitions, not only in Germany, also over the world. And every 2 years we have a single competition in Germany where everyone is allowed to go. And you have different kind of tasks like blind tasting, you have question and answers, you have service-wise scenes like serving a bottle of wine, maybe tasting some spirits, so different kind of tasks. So You served a lot of bottles of wine. I do. Rheingau is seen as a bit traditional, but that isn't the case. In terms of quality of wines and history, Rheingau was always one of the most important wine regions. But it's maybe not the most more funky wines are produced here. It's happening, but always takes time because we're a small wine region. Because on the other side, like I told you, there's the river. On the other side are the mountains of the Taunus. So you can't spread far, even if you live somewhere. So you always will have high quality on a, it's small scaled, and that are things that are changing. Ben was right, less is more. Yes, but my glass is empty, so in this case, more is more, of course. Is het ondertussen al duidelijk dat de Rheingau echt veel magie te bieden heeft? Natuurlijk in het glas, maar ook qua geschiedenis. En ik wil Jens die magie laten beleven. In een klooster nog wel.
En hier dus hebben ze een van die fameuze scènes opgenomen van de film In the Name of the Rose van het boek van Umberto Eco. Met Sean Connery, Christian Slater in de hoofdrollen, film van 1985. Nooit gezien? Nee, nooit gezien. Dan moeten we dat echt wel zien eigenlijk. Dat is een klassieker. Fantastische film. En doe me wel iets om hier te staan. Het is een prachtige plek Dat eigenlijk. is echt wel mooi, ja. Maar wat heeft dat met wijn te maken? Wel, in de jaren 1100 werd dit klooster bewoond door de Cisterciënzermonniken. Die monniken die hebben het wijnmaken eigenlijk verfijnd. De druif die kwam uit Mesopotamië, van de Feniciërs. Die werd hier gecultiveerd en het wijnmaken hebben de Cisterciënzer hier verfijnd in klooster Eberbach. En uiteindelijk is het van hier verspreid als een virus over de rest van de wereld. Dus we hebben dat te danken aan de mensen van Eberbach. Ik denk dat ik gebeten ben door dat virus. Bitteschön. Wauw. Wat is het plan eigenlijk, Jens? Wel, zoals je weet is de regio bekend sinds de Romeinen voor de wijnbouw, maar ze hebben hier nog iets uitgevonden. En dat is alcoholvrije wijn. Oh, dat klinkt als heiligschennis. Wat? Carl Jung is in 1907 begonnen met alcohol uit de wijn te halen. Dus dat doen ze eigenlijk door een vacuüm te gaan creëren. Een vacuüm betekent dat ze de lucht uit het productieproces halen, waardoor het op hele lage temperatuur, 28 graden, de alcohol kan gescheiden worden van de aroma's. Die aroma's gaan vliegen en die vangen ze terug op, condenseren ze, zodat het een vloeistof wordt en wordt dan terug in de wijn gestoken. En zo heb je dus alcoholvrije wijn. Dat is wel heel snel uitgelegd. Ik zal het nog eens nalezen op Wikipedia. Dus dat hebben ze hier ook Dat uitgevonden. hebben ze hier uitgevonden, ja. En dus voor ons hebben we 2 glazen. Ja. We weten niet welke met alcohol is en welke zonder alcohol. Stel ons om te proeven en dan hopelijk gaan we de alcoholvrije er al dan niet uithalen. We zullen het proberen. Ja, Oké. Oké. Ja, In de neus. ik denk dat ik het al weet. Ik weet het niet. The benefit of the doubt. Hè? Ja, oké. Op 3. Wat is de non-alcoholische? Ik heb zo'n klein vermoeden. 3, 2, 1. Inderdaad. Ja, en het is ook wel zo, alcohol is natuurlijk ook wel een beetje bindmiddel van de wijn. Dus dat zorgt ervoor dat dat veel volume geeft, veel mondvolume en dan mist je wel een klein beetje. Maar ja, ik snap het wel. Het is geen fruitsap. Non-believers zullen zeggen dat het druivensap is. Dat is het niet. Het is veel droger. Het is nog altijd een wijn, in mijn ogen. Het leuke is, het pairt ook goed. Met wat zou je dit kunnen pairen? Met een pasta, met een sausje erbij, met een risotto, zou dat ook goed gaan. Als ik dan toch voor een côte à l'os ga, dan ga ik misschien toch voor een zware rode gaan. Want daarvoor is dit misschien net iets te licht eigenlijk. Ja, en het is ook wel zo dat het echt wel heel populair aan het worden Ja, hè? is. Zeker bij jongere mensen. Omdat het een fantastisch alternatief is, laag in calorieën. Dus ik heb het ook in mijn ijskast liggen thuis. Ja, oké. En dat voor een wijnkenner, zeg. Ze moesten het weten. Of de wijnen van Carl Jung de test doorstaan hebben, ja, dat laten we even in het midden. Maar het toont wel hoe innovatief de regio is. Stoffig? Ja, vergeet het, hè. Sommige wijnhuizen die doen hier echt wel hun best. Alasse, hier zijn we. Waar zijn we nu? Ah, wel. Jens, in de wijnwereld gaat het meestal over food pairing. Maar dat is zo 2024. Wij leven in de toekomst. Dus hier doen ze aan art pairing. Oké. Kom, we gaan naar de Georg Müller Stiftung en we maken kennis met Catharina. Hi. Nice to meet you. Nice to meet Ben, you. this is Jens. Jens, nice to meet you. So Ben told me you do an art pairing here instead of a food pairing. Yes, we have a contemporary art cellar down here. And yeah, if you want, I can show you some artworks and the wines we serve to the artworks. Can we taste the wines too? Of course, of course. I thought you were going to show them too. No. Let's go and have a look. There were 2 reasons why my father bought the winery.
One reason was the great vineyards that it came with, and the other reason was this cellar down here. It's 1,400 square meters big and 1,000 square meters we use for the art. This is an installation by a German artist. It's supposed to represent icicles and, on the other hand, the warmth of the earth. And obviously it exudes this coolness, and we tend to serve a dry Riesling. Cool climate. Yes, from a cool climate with this artwork. Cheers. Zum Wohl. Well balanced. Firework. Because in Nasen, I thought it was going to be more acidic, but it's not. No, it's worse. No, it's from 2018, a very hot vintage here in the Rheingau. So you have the yin and the yang balancing each other out, just like the fire and the ice. I'm getting there. I think I'm getting there. That's what contemporary art is all about. Exactly. Yes, now we have a sculpture made of black granite. And in terms of the stones used for building or artworks, it's the hardest stone. And this sculpture is actually also about sound and interaction. You can tilt it. That's great. That's amazing. Here I brought our Auxerrois. It's a grape variety originally from Burgundy, from Auxerre. And in the Rheingau, there are only 3 hectares. Boy, cheers. Je heeft toe art pairing, dat is wel plezant eigenlijk. Hè? Ik leer bij van u met die kunst hier. This is like music to my ears. This is our old treasure chamber. We store 90% white wines down here, because it's a common belief that you can only store red wines. But in fact, Riesling has the potential to age perfectly because of the genetics of the grape, because of the high acidity, sometimes also because of the high residual sugar. And if it's high quality, it has even better aging potential. In this case, I brought our artist edition. It's a wine we produce annually with a different artwork on the label. And yeah, this is the art part now. Oh, the sound, that's art. So art pairing, what's your idea? I love it. Yeah. I love it. And actually, no joke, but I think the art in a way influenced my taste and the way I smell the wines. So it was a really good experience. And a lot of mold. And a lot of mold. Yes, actually, Jens, if you add some of this to your glass, gives it a little extra touch. I'm not sure I wouldn't need do to that. but Dit is Rüdesheim. Rüdesheim. It's about as German as you can get in Germany. Een paar toeristen. Je kunt hier nog een muntje draaien als je wilt. Voilà, hè. Dat is Durbuy, maar dan op zijn Duits. Nu, wij zijn hier niet om de toerist uit te hangen, wel om een paar gerechten op te pikken. Onze chef Marleen wil ons namelijk de regio op het bord laten ontdekken. En wie zijn wij om daar dan nee op te zeggen? I'm Marleen, I'm a chef in Rüdesheim in the beautiful Rheingau area. I cook for a lot of wineries and private events. So this is a trout from the very famous Wispertal. So I make a bit of a ceviche-style trout, bit of a modern way of treating the fish. So there's cilantro, dill, parsley, coriander, fennel, salt, sugar, of course a bit of wine. So for the Frankfurter Gris sauce, we need 7 different herbs, cilantro, borage, and we blend it with sour cream and yogurt. There you go, local Wispertal-forelle. Onze reis door de Rheingau zit er bijna op. We kwamen, zagen en overwonnen.
En we proefden ook vooral heel veel eigenlijk. En hoe kan je nu niet vol lof zijn over zo'n achtergrond? Prachtige plek ook, hè? Schloss Volraad. Bouleraad. En dus blijkbaar al die domeinen hier rond, die werden gebruikt om hier wijn te maken. Sinds 1200. Ja, en straffer nog, de wijnen van hier die waren op een bepaald moment een totale hype in New York. Dus begin 20e, eind 19e eeuw had hier dus wijn van Schloss Volraad die gewild waren tot in New York. 1897. Zot, hè? Dus dit werd geserveerd op de tafels in de Verenigde Staten. Eind 19e, begin 20e eeuw was het echt de wijn die je wou hebben, was de wijn hier van de Rheingau. Wel, ik vind dat ze hun remonte meer dan verdiend hebben. Ik heb hier ontzettend veel ontdekt. Ik bedoel, dit is een stukje van Duitsland dat absoluut het ontdekken waard is. Prachtige vergezichten, mooie kastelen ook, geweldige wijn ook. Goed gezelschap, moet ik ook zeggen. Toffe mensen en goede gastronomie. Zal ik u een beetje handkezen met muziek serveren? Zeker. Zum Wohl. Rheingau, je hebt ons hartje gestolen. Alle informatie vind je terug op onze website evenaar.tv.